Bij onze oosterburen is het al heel erg populair, maar ook in Nederland wint de gasbarbecue steeds meer terrein. En dat betekent dus dat heel veel mensen in huis of om het huis een gasfles hebben. Alleen weten die mensen ook hoe ze daarmee om moeten gaan? Dat is de vraag. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik heb een gekke vraag misschien, maar barbecuet u veel? Ja, een paar keer per jaar, ja. Ja, zeker? Ja, oké. En doet u dat op gas of op kolen? Op gas. Dan heeft u dus ook een gasfles in huis, denk ik. Ik heb een gasfles. En waar heeft u die opgeslagen? In de schuur. U heeft hem liggen, zie ik. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. Oh. In deze gasfles zit vloeibaar propaan. Als je die neerlegt, dan kan het onder bepaalde omstandigheden voorkomen dat er een beetje gas ontsnapt. En dat wil je natuurlijk niet hebben. Verder moet je de gasfles opslaan in een goed geventileerde ruimte. Want als er toch enigszins een beetje gas zou ontsnappen en de ruimte is heel erg afgesloten, dan kan het gas zich ophopen en dan kun je een gevaarlijke situatie hebben. Maak je je toch zorgen, wat in zo'n situatie natuurlijk begrijpelijk is, dan kun je altijd de brandweer bellen. Ja. Hallo. Hallo. Goeiedag. Goeiedag. Barbecue te veel? Ja, toevallig gisteren nog. Oké. Okay. En doet u dat op gas of op kolen? Op gas. Ja. Zit hier nog een beetje vol of? Nou, dat weet ik allemaal niet hoor. Daar heb ik echt geen verstand van. Kijk. Ik zal even haarfijn uit de doeken doen hoe u de mate van de gevuldheid van de gasfles kunt meten. U heeft nodig een hard stalen voorwerp, een smartphone en met daarop de Prima Gas Easy Blue app. De hoogte van de frequentie dat het geluid van de gasfles afgeeft, wordt omgezet in een bepaalde mate van gevuldheid, wat weergegeven wordt op het scherm van uw telefoon. In dit geval zie ik dat hier nog zeker een aantal keer mee gebarbecued kan worden. Barbecued u met gas of met kolen? Met gas. Met gas? Ja. Heeft u misschien nog een lege gasfles staan? Dan kan ik die misschien even voor u vullen. Deze is zo goed als leeg. Hartstikke goed. Tot zo. Oké, tot zo. Als je de gasfles gaat vervoeren, moet je zorgen dat die rechtop staat, dus met de gaskraan naar boven, en dat die lekker vast staat. Dus of goed klem, of je maakt hem vast met een spanbandje. Je moet natuurlijk nooit roken tijdens het vervoer van de gasfles, maar dat spreekt voor zich. En je moet gewoon normaal rijden. Er zit statiegeld op deze fles, dus als ik hem inlever, dan krijg ik geld terug. Maar in dit geval wil ik een nieuwe gevulde en betaal ik alleen voor het gas. Ja, een nieuwe gevulde alsjeblieft. Ja, dankjewel. En dan kan mevrouw weer barbecuen.